Het was eigenlijk een politiek vluggertje. Rond middernacht kon de raadsvoorzitter burgemeester Kolff met zijn voorzittershamer een klap op de gemeentebegroting voor 2021 geven. Veel is bestaand beleid, maar een aantal voorstellen uit de gemeenteraad gaan ook in op de actualiteit. Op voorstel van de VVD gaat er samen met iedereen die betrokken is bij de ontwikkeling van de binnenstad gekeken worden hoe zoveel mogelijk middenstand en andere levendigheid voor het centrum behouden kan blijven. Het voorstel van de PVV om een campagne te starten om zoveel mogelijk in Dordrecht zelf te kopen om de bedrijvigheid te steunen. Maar ook het voorstel van de VVD en de PvdA werd aangenomen om terrasverwarming te gaan betalen voor horecaondernemers die een winterterras willen inrichten. Mooie voornemens allemaal, maar helpt het ook om de middenstand en andere bedrijvigheid echt overeind te houden? Dennis van Buren is ondernemer in de binnenstad. De terrasheaters komen een beetje te laat. Kijken naar mezelf, vanaf september wordt het wat kouder in de avonden. Dus die investering die heb ik al gedaan. Beetje mosselen naar de maaltijd dit. Nou, zo wil ik het niet direct omschrijven. Het is natuurlijk hartstikke fijn als ik die facturen in mag dienen. Dus dat doe ik met alle liefde. Dat alle betrokkenen de koppen bij elkaar gaan steken is keihard nodig. Want de situatie is ernstig, zegt de voorzitter van de Dordrechtse Ondernemersvereniging. Dat is keihard nodig. Want? Want het gaat op dit moment niet goed. Er moet een hoop gebeuren en een hoop ondernemers zijn aan het zoeken. Ja, wat ga ik doen met mijn onderneming? Maar die kijken ook om zich heen van wie kan mij daarbij helpen. Ja. En dan moeten de ondernemers elkaar helpen, maar natuurlijk ook de stad Dordrecht, de gemeente Dordrecht, moet daarbij natuurlijk ook ondersteunen. Dat is logisch. Ja. Wat voor signalen krijg je van collega's? Er zijn er een aantal die zeggen van joh, voor mij hoeft het allemaal niet. Ik gooi de deur dicht tot het einde van het jaar en we zien het allemaal wel. Er zijn een aantal die zijn super strijdbaar en die zitten er ook echt met twee benen in en verzinnen van alles. Naast de directe corona-gerelateerde voorstellen gaat er ook bekeken worden of er plek is voor zogenaamde zorgbuurthuizen. Het voorstel van de Verenigde Seniorenpartij. Verder gaat gekeken worden of er versneld meer huurwoningen beschikbaar kunnen komen. En er kunnen mogelijk binnenkort voetgangersstoplichten voor ouderen wat langer op groen staan. En wie van u het dan nog steeds niet ziet zitten, die kan tot einde der tijden gaan genieten van al het groen in de stad. Want zo is besloten, grote muren zoals hier achter de Gebroeders De Wit moeten groene wanden worden met begroeiing. En van alle Dordtse parken, zoals hier achter mij het Wijzigtpark, daar blijven wij voorlopig van af. Groen blijft voortaan groen. De begrotingsbehandeling zit erop. Tot slot halen alle fracties de complimenten voor burgemeester Kolff en alle betrokkenen bij de bestrijding van de coronacrisis. En hoe ze dat tot nu toe gedaan hebben. En gaan over tot de orde van de dag.